8 uur maas zette de kabitploeg uit Ije uiteen met het afzetten van zo'n 60 bussen. Maar om 11:10 waren het hielendal stil. Hier met het kerkapparaat, die wonen graag wat kerketje, maar wij wonen net om 11 uur beginnen. Dus we gaan zijn en door wij van 11 tot 11 om weer pauze. En dan kan het kerk gewoon terug in en dan Ilke die van de man van het kerk, die staat daar. Die had de startschot weer en dan konden we wel los. En die had de taart even sponsoren tussen de om het 11 een taart gewoon. Dan had het kerk even sponsoren. Ja, wij winnen net helemaal met de gemeente is dat die al woorden wonen. Dus wij zijn dan door wel lossen wij het zelf. Dat kan ik op mijn andere manier dan Selman tier erop zetten dat ze dan maar beginnen maaien. En nu komt de dominee aan nog en die zal nog even echt nog een paar skaten doen. Die vindt dat echt mooi, denk ik. Dat is heel bijzonder. Ik heb er nooit jaren in. Maar het werkt wel indrukwekkend. Er komt een hele prutte kracht bij vrij. Meer dan ik dacht. Ik was uitnodigen bij monden van Christian Schaap, die is lid van de karbitploeg hier, om na de chance dan, als ik wil wat prestatie, om dan bij de karbitschitters langs te komen en dan vervolgens de bussen uit te zitten. Nou, dat heb ik niet. Want ik vond het eigenlijk een hele mooie manier van samenwerken. Er is een hele prutte argwaasje hoor, wat er kennen op een zondag en wat net. En wat er kennen in de tradities. En ik vind dat ze hier in hier een hele mooi compromis sluiten. Tijdens de kerkdienst houden we het stil in de kerkdienst, maar na de kerkdienst moet het weer kennen. Dus ik vond dat ik hier wezen moest en ik vond dat ik dit doen moest. Alleen nogal uit, gewoon dat je dat samen doet, positief. Dat gewoon positief het hieruit, denk ik dan. Dus dat is mooi.